Toon Hermans zong het al. Vogeltje, wat zing je vroeg? Dat gebeurt ook vandaag hier. Het is 6 uur 's morgens. Maar de vraag is, welke vogels zingen er zo vroeg hier bij de kasteeltuinen? Nee, we weten heel precies, Robert, hoeveel mensen er in de kasteeltuinen komen. Ja. Maar we hadden geen idee hoeveel vogels hier eigen broeden. En dus ben je gaan luisteren en kijken. En toen ben ik eens in het voorjaar om de 2 weken, 's ochtends vroeg, net als jullie nu, Ja. vogels gaan kijken. Nou, ik hoor daar bijvoorbeeld nu een spreeuw. Nou, dan kijk ik op de iPad en dan zeg ik, nou, ik ben het blauwe stipje, daar ben ik. Daar staan we. Daar zet ik dan even het stipje neer. En dan zeg ik dat het een spreeuw is. En dan leg ik hem vast. Oké. En dat doe ik elke keer als ik hier kom. En dat programma wat hierachter zit, die kan dan op het eind van zo'n broedseizoen, rekent die precies uit hoeveel territoria van welke soorten hier dan zijn. Oké. Ja, dat is een winterkoning. Ja. Ik denk dat we 18 paar winterkoningen hebben hier. Spreeuw. Tjiftjaf. Die is aankomen vliegen uit Spanje, hè? Ja. Dat is een boomkruiper. Ja, ik had eigenlijk toen ik begon geen idee. Nee. En je denkt toch een beetje zo'n druk park. Er zullen wel niet zoveel vogels zitten. Uiteindelijk bleken het 40 verschillende soorten te zijn die hier broeden. En ik geloof 214 territoria. En als je er dan wat op gaat letten, Ja. is dat vogels zoeken overal wel een plekje. Op de gekste plekken kom je nesten tegen. En hier in het eeuwenoude kasteel, dan zie je dat donkere vierkantje. Daar is de kou gaan broeden. Oké. Ja, alleen aan de achterkant, daar zit de wc. Dus ja, als je daar nu naar de wc gaat en je kijkt door het raampje, dan kijk je recht in het koude nest. Ja. Ik hoorde net bijvoorbeeld de groenling zingen. Ja. Dat is jou ontgaan, hè? Maar gewoon omdat je het geluid niet kent. Nee. Nou, dit is de groenling. Oké. Ik heb ook de vink voor jou meegenomen. Ja. Daar hadden we er ook geloof ik een stuk of 16 paardjes vink. Oké. Ik heb het roodborstje voor je meegenomen. Oh ja. En de pimpelmees. Ja. Dus ik zou zeggen, opletten. En moet ik dat op het einde allemaal kennen al zo meteen? Absoluut, je wordt overhoord. Robert, de groenling. Ik hoor er een, hij zit daar hoor. Oké. Hoor je het? De vink zit in de eik. Ja. Ja, hij denkt dat hij een concurrerend mannetje heeft, hè? Wat zou er hier moeten horen? Je hebt hem in je hand, Robert. Ja. Het roodborstje. Goed zo. Ja. Er gaat trouwens nu een grote bonte specht op die stam zitten. Oh ja. Heel mooi. Ja. Het geluid wat je hier hoort is van de bonte vliegenvanger. Die overwinteren eigenlijk helemaal over de Sahara, nog over de Sahelzone in zuidelijke Afrika. En dat die beestjes dus dan beslissen om 5000 kilometer te gaan vliegen. Om dan hier in een nestkast te gaan broeden. Dat vind ik fascinerend. En je hoort hem nu de hele tijd zingen. Ziebe, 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 ziebe. Het is niet echt een heel mooi geluid. Nee. Maar voor mij is het wel ultiem voorjaar. Ja, ik had toch graag de grote gele kwikstaart nog gezien, maar die hebben we gemist op een of andere manier. Eigenlijk een soort die je in Zuid-Limburg verwacht, langs Ja. de beken. Maar kennelijk is er zoveel water, en ook aangelegde beekjes hier, dat ze zich hier ook goed thuis voelen. Ja. Maar vandaag even niet. Vandaag heb ik hem even niet gezien. Ja. Maar wel een mooi rondje. Ja, dat was super. En Ja. ik hoop dat jij veel geleerd hebt. Nou ja, ik heb huiswerk mee, begreep ik. Hè? Ja, blijven oefenen en je komt vanzelf, kom je erachter. Oké. Toch nog aan, zeg. Ik heb je gehoord net. Hè, Ik dat je denk dat je het. gemist had. Mooi hoor.